Khattabi hinderde Wijker voor tocht van Galen. En Wijker, die er toch nog stond, is op de vastloop. En nu is Wijker achterin weg. Nu moet die bal naar rechts natuurlijk. Doelpunt. Doelpunt van Sylvain Inia. Wijker was weg. Centraal in de achterhoede bij AZ. Sparta profiteert ervan, van dat gat dat daardoor ontstond. En Sylvain Inia scoort, doet dat goed. Kijk maar. Inia. Lange bal, moet hij gekopt worden. Is het Hens? Oh, wat een fout. Scheidsrechter geeft de rode kaarten. Ja, dat dacht ik wel. Sterk, wat een blunder ook van Roland Jansen. Vlak van de grensrechter ging onmiddellijk de hoogte in. Assistent scheidsrechter verloor. Dus dat moet hij goed hebben kunnen beoordelen. En die bal dreigt over hem heen te gaan. Koppen kon natuurlijk niet meer. En na zo'n 12, 13 minuten moet Sparta doorgaan met 10 man. En moet Roland Jansen onder de douche. Isata, Bosman, Van Galen. Combinaties en vlot van Spartakamp. Buskelhoorn gaat er in de fout. Inia, het is niet te geloven. Het is niet te geloven, met één man minder komt Sparta op 2-0. Weer de doelpuntenmaker Sylvain Inia. Hele simpele combinatie. Die verdediging ziet er absoluut niet goed uit van Sparta. Het is een 3-3 situatie. En dan wordt Moens voor de tweede maal gepasseerd en leidt Sparta met één man minder met 2-0. Ongelooflijk. Bal hoog. Doet Bosman winnen richting Van der Weert natuurlijk. Wat doet Bosman? Schitterend weggewerkt door Marilia. En geen score voor AZ. Van Galen. Riksen, overtreding. Overtreding van Marilia. Riksen bij die bal. Buskemolen, strak, doelpunt, ja. Nog eens even kijken. Buskemolen, effect aan die bal, doelpunt. Ik ben toch bang voor Sparta dat ze dit niet zullen houden, deze voorsprong. El Hadroui. En dit scheelde heel weinig. Bosman. El Khattabi en Buskemolen in duel. Nou. Doelpunt! Een doelpunt van Anders Nielsen. Hij maakt zijn fout goed. Hij had al voor 3-0 kunnen zorgen. Maar nu maakt hij er 3-1 van. En dat is ook belangrijk. En hoe is het mogelijk dat AZ met een man meer dit soort kansen weggeeft? En Sparta leidt met 3-1. Anders Nielsen. El Hadroui. Dit kan een wedstrijd worden met heel veel doelpunten. Als het ze doorgaat. Een wat uitgelokte overtreding. De fout zat hem bij Goosen, maar hij werd aardig uitgelokt door Robert van der Weert. Riksen achter die bal. Doelpunt. Doelpunt van Barry van Galen. Het is zijn 7e van dit seizoen. En wedstrijd met veel goals, dat zit erin. Goed genomen vrije schop. En van achter de rug van een aantal verdedigers gelopen van Galen. Bosman. Goosen. Wordt het toch Van Galen. Van Galen. Boom in de bovenhoek gekopt door Bosman. Na super werk op links van Barry van Galen. En we staan hier op 3-3. Mooie goal. Mooi voorbereid ook door Van Galen. En bij de tweede paal, Bosman zuiver ingekopt. Keurig, knap. Boussata. Boussata dus op rechts voorin spelen. En op links Hernandez. Beide hadden in de tijd problemen toen ze de FC Utrecht speelde met coach
Mark Botten. En die Hernandez die dus is ingevallen voor Caniccia. En die misschien nu aan de bal komt. Als hij niet wordt overgeslagen. Dit is hem dus. Dat is vorig seizoen heel vaak geblesseerd. Dit is een kopbal en dit is een doelpunt. Van der Weert. Kopballetje Bosman. En AZ komt aan de leiding. Mooie bal van Hernandez. Kopballetje Bosman. En dan intikken Robert van der Weert. Paas diep is prima. Robert van der Weert. Richard! AZ blijft komen. Vergalen krijgt de vrije schop mee. Dus wachten op een nog hogere score voor de Alkmaarders. Buskemolen. Ja, dat is een beste natuurlijk. Van Opdam. Dit is een hele mooie. Kreeg ook helemaal de gelegenheid daartoe. Van de verdediging van Sparta. Komt voor zijn tegenstander uit. En hij scoort een mooie goal. Ja, en daar houden we nu mee op. De speaker had gevraagd, heel aardig en heel vriendelijk, aan de Sparta supporters om zich te beheersen. En anders wordt de wedstrijd gestaakt. En scheidsrechter Sterk staakt dan ook de wedstrijd. En houdt in ieder geval voorlopig mee op. Afkoelingsperiode van ruim 10 minuten. Vindt scheidsrechter Fred Sterk voldoende. Kijken of dat gedeelte van de tribune zich nu wat beter gedraagt. Gaat er weer één, denk ik. Doelpunt. Een doelpunt van Fernando Riksen. De score wordt 3-6 en het gaat er belabberd uitzien voor Sparta.